gaan aankomst zijn. Dus ik denk dat we er momenteel in het gevuld zal zijn. Dus ik ga mij toch op de passage in de duinen van de junioren. Dus ik ga voor 20 minuten. Niet de leiders van de Hender, dat wereldwekerklassement. Mathieu van der Poel, mede staat naar Jean en Jean-Régui. En ze hebben de plaats voor onze werk gedaan. Goeie werk. Dat is de situatie. Nu kijken hoe het verloopt in de beginfase van deze manche hier vandaag opzijde. Ja, Willy, we gaan stil en dan ook nog hebben voor wat betreft het spektakel bij de juniors, waar we uiteraard met de dat waren de mannen dus vooraan. Ik ben witte leiders van de IJ Wereldbeker. Dat is de toch een van de sterkste is momenteel. In de zeker van de juniorse Adam van de Boel. We hebben voorlopig 5 man die op weg zijn naar de uitkomst. We gaan de chrono niet drukken en hij draait nu open. Dus een goede 60 meter nog achter.
dan. Met Daan Soetewoud van Aan, met z'n tweeën. En daar komt dan ongeveer op de pijlen. Ja, ja, en dan gaat de zeestrijd door. Oh, man, je moet erop. En met de hoofdpijn door bij Daan Soetewoud. En dan onze tweeën rondgelopen. Daar komt dan de Lico van Mantillo. Die komt er nu aan. En die is niet op. Die komt daar ook al bij in de wedstrijd. Dus is spanning erop, om het zo te zeggen. En ik heb de indruk dat ik heb er één goed naam genomen. Want ik heb nog een stuk voorbij komen. Deze tweede manche van de wereldbeker na Tabor, waar Mathieu van der Poel is natuurlijk op hoog naar 20 januari, want de tweede dag is 20 januari om 11 uur. Krijgen we de start, de eerste start van het wereldkampioenschap juniors, die hier in moet zijn. Om 15 uur krijgen we dan de belofte en op 29 januari om 11 uur de dames elite en om 15 uur dan de zevensupporter. Dus een paar secondjes heeft hij moeten niet moeten. Dus er is nog lekker voor de twee pillingen voor Wout van Aert en Daan Soete. Dat zijn de twee mannen momenteel die aan de vlag zwaaien hier in Kokzijde. Kunnen ze stand houden tegen Mathieu van... Dat ze daar in elkaar het voorgestel zo wat spelen zeker. Maar er zijn onder de meters nog iets te steken aan. Het is prachtige overwinning voor de leider. Die meteen zijn leidersplaats gaat verstevigen met het maximaal aantal punten. 120 gaat dat worden. En met Van Tichel.